Dus even via wat ik hem hoor zingen. Dat hebben we heel erg. Ja, ga je ietsje doen. Oh ja. Waarom is net aan doen? Ik weet nou al niks. Goed zo. Braaf. Dat doen niet. Laat eens keer weer dat hij met iets aan dragen wil. Ja, maar wat heb jij niet? Ik ben er echt lang gewoon voor, zonder dat gaat beter. Goed zo. Zo. Ja. Trek uit. Maar dat kist dan net natuurlijk. Trekken. Trek eens van de adem. Goed zo. Ja. Wat beter op haar benen. Het is al lekker, jongen. Ik net al geloof voor 100 toeren. Ja, echt. Nou, en dan met Roy? Ja, ik denk. Ja, maar god, maar dat er tussen is, ja, dan weet ik nog wat zo. Voeten, wacht even, hè? Nee. Ja, Roy erbij langs, hè? Goed zo. Braaf. Goed zo. Rennen. Doe maar. Zo. Ik kan eens een stukje ruimen, dat valt bij echt wel. Goed.
Zo. Even op. Ja, helemaal niet. Dik. Eerst en nog maar een keer doen. Nou, je hebt het koud. Ik krijg ook iets. Goed zo. Goed zo. Doe het. Goed zo. Zo. Weet wat het leuk is? Toppertje.